De provincie Limburg organiseert vanavond het MKB-event Noord-Limburg in Toverland bij Zevenum. Men gaat dieper in op de mogelijke samenwerking die ondernemers met de provincie Limburg kunnen ervaren. Tevens is hoofdgastspreker van vanavond oud-commandant der strijdkrachten Peter van Umme aanwezig, die de gelijkenissen treft tussen ondernemers en militairen. We hebben in het begin van de coalitieperiode met elkaar gesprekken gevoerd van wat vinden we nou belangrijke thema's in Limburg. Wat je vooral terugkreeg van ondernemers en van de MKB en van het bedrijfsleven. Er wordt vaak over ons gesproken, maar niet met ons gesproken. En toen hebben we ook het initiatief genomen om dat te gaan doen. We zijn afgelopen jaar begonnen na Prinsjesdag met het eerste evenement in Maastricht. Daarna een tweede rondom familiebedrijven. En een derde nu in Noord-Limburg. Ja, ik denk dat bedrijven wel weten dat de provincie benaderbaar is. Het is denk ik een hele grote organisatie. Ik denk dat ze niet altijd weten waar ze terecht moeten komen. Wat ik heel goed vind is dat we wel 4 campussen hebben. Waar de provincie ook natuurlijk de laatste jaren veel heeft geïnvesteerd. En daar is ze wat dichterbij gekomen. Maar ik vind het heel goed dat ze hun hand uitsteken naar ondernemers. Want ik zeg altijd, je zal maar ondernemer zijn in deze tijd. Met alle grote dingen die op ze afkomen. Daar heb je gewoon samenwerking met de overheid voor nodig. En dus alle initiatieven die genomen worden, ook vanuit de LWV, die onderschrijven wij van harte. Dus, ja. Nou, mijn ervaring is dat de provincie zich erg open en ondernemend opstelt. We zijn ooit begonnen met Toverland en ja, dat was geen makkelijke start. Want ja, deze business, de leisure business, attractiepark, bouw maar een attractiepark. Dat is heel kapitaalsintensief. Banken hebben er niet veel ervaring mee. Hè? Zeker families hebben niet vaak een attractiepark. En wij hebben al diverse uitbreidingen en niet tevergeefs een beroep op de provincie gedaan. En ze hebben ons altijd heel goed bijgestaan. Ja, u begon uw verhaal met, eigenlijk zijn wij militairen en ondernemers in de zaal eigenlijk bijna identiek. Ja, dat zijn we ook in ieder geval. We doen identieke dingen. Maar uiteindelijk kijken wij naar welke kansen zijn er. Welke risico's zijn er. En dan schatten we risico's ook in, maar we schatten ook kansen in. En daar waar anderen soms terugschrikken voor die kans, omdat ze toch te veel risico zien, gaan ondernemers en militairen nou juist hem door om die kans helemaal uit te nutten. En ja, wat dat betreft zijn we dus eigenlijk een beetje hetzelfde. Hij gaf ook duidelijk aan, één zekerheid is, er is geen zekerheid meer. Als een ondernemer iets niet wil horen is, er is geen zekerheid. Dus dat kan ook een impact op de Limburgse economie hebben. Zeker. Nu moet ik wel zeggen, ondernemers weten natuurlijk heel goed wat onzekerheid is. Hè? Want goede ondernemers weten er op een goede manier mee om te gaan. Maar zeker als je het hebt over datgene wat om ons heen gebeurt, datgene wat we niet onder controle hebben of waar we geen invloed op hebben. Ja, dat is in toenemende mate onzeker geworden als het gaat over gevoelens van veiligheid. Als je gaat kijken wat er in de wereld gebeurt, de berichten die iedere dag via de media tot je komen of via je vriendenkring of via familie, daar is echt wel iets aan de hand. Moeten we daar allemaal van teruglopen? Nee, helemaal niet. Je kunt ook een aantal stappen vooruit zetten. Dat is precies wat we hier vandaag doen. Ja, die is groot. Hè. De problemen van nu zijn ook groot. Dan heb ik het over stikstof, dan heb ik het over netcongestie, ja, dan heb ik over politieke instabiliteit. Dat maakt ondernemers onzeker. En als onzekere ondernemers hebben, dan investeren ze gewoon minder. Dus ik denk dat het heel belangrijk is dat we een heel stabiel provinciebestuur hebben die een hart onder de riem steken van de ondernemers. Ja, we gaan binnenkort de verkiezingen krijgen. Ook daar hopen we dat we dadelijk bestuurlijke continuïteit krijgen en een stabiel nieuw kabinet. Nee, want zekerheid is een heel erg groot goed. Anderzijds, je moet je ook niet laten leiden door wat kan gebeuren. Kijk, dat geldt voor ons allemaal. Ik denk, ja, de bol draait door, de wereld draait door. In attractieparken draaien ook door. Hè? Ja, ik denk toch, oorlogsvoering, we zitten er allemaal niet op te wachten. Het is eigenlijk verschrikkelijk als je denkt dat je hier niet meer veilig zou kunnen lopen. Maar het is niet iets waar je, ja, we kunnen toch Nederland niet stopzetten. Dus wij ondernemen wel door. Dat is ook zo, maar je kent je eigen tent, je kent je eigen personeel. Je weet wat je sterke en je zwakke kanten zijn. Ja? En ga daar nou eens vanuit, kijkend naar die omgeving. Waar liggen nou de kansen voor mij en durf ik ze te grijpen of niet?